Kijkie. Ja, zolang Islam. Ja, kom ik weer op YouTube. Kijkie. Ik is hier bij Oud Mutual samen met Ronaldo. En ik is hier om uit te vinden wat behels 'n aftreeplan. So Ronaldo gaan vir ons, vir my en vir julle wat die video kyk laat weet hoekom jy 'n aftreeplan spesifiek by Oud Mutual moet hê. So luister vir Ronaldo en maak seker julle maak kontak saam met hom. Groet asseblief. Dag mensen, mijn naam is Ronaldo Duplessis. Ik is een financial advisor. Hier is bij Old Mutual, Personal Finance. Hier vandaag gaan we sociaal samen met meneer Leroy Belata over aftreden annuïteiten. En die belangrijkheid daarvan. Zo wat ik jullie deurvat, als jullie op je screen kan kijken, die is onze retirement annuity calculator. Die is allemaal weer bijjaard voor die dingen wat ons heeft in het leven. Zo ons werkt elke dag bijjaard bij onze werk. Eén dag wil ons graag aftreden. En als ons aftreden, van ons moest nog niet met niks aftreden. Zij wil daarmee iets aftreden. Zo, zij wil jouw geld moet net zo hard werken zoals jij werkt bij die werk. I'm from around the way. I'm leaving with something. Zo, als jullie op je screen kan kijken, ons gaan een voorbeeld maken van enige individu. Maar let's say maar, de average age is maar nou 30. Zoals je kan zien hier zo. Die is die total tax back wat ze gaan krijgen over die tax. Die is de totale premies, wat die contributions wat ze gaan betalen tussen nu en 65 is 1,7 miljoen. En jouw investment growth wat die gaan krijgen hier zo bij ons, gaan zo nabij 6 miljoen wees. Zo in totaal gaan die zo 7,7 miljoen rand dit in investment value. So dan krijg je nou 7,7 miljoen. Nou calculate ons. Wow. Jouw monthly income was 25.000. Maar nou kan je aftreden met een 29.000 rand een maand. Kan op mutual gebruiken als een one-stop shop. Financially. Baie dankie. Guys, daar het julle nog gehoor wat behels 'n aftreeplan. Ek sê altyd vir mense, ding wat jy doen met jou geld. Jy al die jare werk goed, jy werk kliphard, jy werk elke naweek op naweek, en jy kom Oud Mutual, hulle kan vir julle help. Sodat as jy aftree, dan het jy nog steeds geld wat jy kry maandeliks. Ons het baie van ons mense mors geld. So, my mense wat by die staat, wat in die staat bedryf is, of wat in die staat werk, maak seker julle maak kontak saam met hierdie financial advisor. En sodat hy kan seker maak julle almal is uitgesoort die dag wanneer jy aftree. So, moenie vergeet, jy maak kontak.